Hier heeft een mooi terugkijkje van een wandelpaad. En nou ja, de juist wel dat het middenpaad dat we het meent. En nou ja, op zo'n plak hier, daar zou je echt net snel een tiek treffen. Maar als je hier bijvoorbeeld langs de Raan giest, werd het gas dus echt heger is en oerhinget. En dit stiet onder een iek. Ja, dit zijn echt typische plakjes, zo'n Raan, werd die tiek hem ophaalt. De simmerman komen eraan, dus ook de tiek zie ik het weer vaker plak bij meesken op een hoed. Droog de milde winters komen er ook hieltijd meer tieken voor. Dus wees wacht als je de natuur ingaan. Nou, vooral in de maand juni, juli, dan zou ik toch adviseren willen om zulke plakken met heeg gas en in het bos is, maar om dat toch een beetje te vermijden. Dan maken ze de kans op een tiekenbied gewoon volle litser. Mochten ze er al wezen, of wezen met van in werk of op een andere manier, controleer diezelfde na de tijd. Dat is gewoon de beste tip. Er binnen namelijk 2 tiegerslimme ziekten die je van zo'n tiekenbied oprennen kunnen. De lijm kan echt een hele soort last van hebben. Het is onder boswachters ik. Het is bedrijfsziekte nummer 1. Dus daar moest echt goed voor oppassen. En dat TBE-virus, dat encefalitis, als dat op een gegeven moment krijgt, ja, dan krijg je een hersenvliesontsteking. Ja, en dat rint heel vaak heel slecht uit. Van mensen kan zo'n tiekenbied dus gevaarlijk wezen, maar controleer je ook je huisdier. Als je maar de hoen hier rinst en de hest hem wat langer als het ware, dan snuift die hoen hier als het ware tussen het gas terug. Ja, en dan is de kans op een tiekenbied is heel groot. En als je nou volbieten wordt, dan moet je gauw handelen. Als je binnen 24 uur die tiek verwijdert, het laatst met een tiekenpincet, net draaien, maar gewoon eruit loeken, dan is de kans op besmetting is dan heel iets. Voorkomen, dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Nou, wij adviseren de meesten dan van draag sluitende kleren. Nou, dus een lange broek, net een korte broek. Een trucje is bijvoorbeeld om die boksen bij die zakken in te doen. Dan heeft die tiek gewoon een stuk minder kans om ergens een bleerd stukje huid te vinden om zich op vast te zoeken als het ware. En als je ergens in een gebied west bent, waarvan als je denkt van waar tieken west binnen of onwezig binnen, controleer die na de tijd.